Hoi, ik ben Gijs Koopman en dit zijn mijn Datsun 260Z's. Het zijn eigenlijk ook twee verschillende types. Dit is een 2+2. Kun je zien aan de iets verder doorgetrokken daklijn en dat eigenlijk een vierzitter is. Er zit een kleine achterbank in. En dit is een coupé. Ik noem ze zelf altijd Beauty and the Beast. Deze is eigenlijk veel dichter bij perfectie als deze natuurlijk. Het verschil is ook dat deze heb ik gebouwd in 6 jaar. Over deze 3 maanden ongeveer. En dat verschil is duidelijk zichtbaar. Op jonge leeftijd, ik weet het zelf eigenlijk niet eens meer, heb ik gewoon een plaatje, een foto of een filmpje ergens gezien. Ik weet het zelf niet eens meer. En vanaf dat moment was ik eigenlijk al verkocht. Ik moest gewoon zo'n auto hebben. Op die leeftijd ben ik toen ook begonnen met auto's wassen bij de hovenier voor €1 per uur. Want ja, ik moest en zal een Datsun hebben. En ja, nou 2. Ja, Datsun is eigenlijk Nissan. Alleen toen hebben ze in de eerste jaren dat Nissan eigenlijk auto's ging maken voor de export, hebben ze de exportauto's Datsun genoemd. En in Japan heet het de Nissan Fairlady Z. In Japan was het al wel een Nissan, alleen ze hebben gewoon de exportproduct in de eerste jaren anders genoemd. Ze hebben in Japan gewoon geprobeerd om een auto te maken, een beetje eigenlijk een hybride tussen Europese sportautomarkt en Amerikaanse sportautomarkt. Het is ook vooral een auto die gericht is op export. Voor mij persoonlijk is dit gewoon de auto. Dat is de auto der auto's, zeg maar. Het motorgeluid vind ik prachtig. En dan vooral gecombineerd met een sportuitlater, ja, daar gaat voor mij persoonlijk gewoon geen motorgeluid aan te boven. Dit is eigenlijk de tweede die ik heb. De eerste die ik gekocht heb was een 2+2, dus eigenlijk dit model. Maar bij het elkaar halen kwamen we erachter dat hij eigenlijk zoveel slechter was dan dat hij zich voordeed. Want toen we die auto kochten natuurlijk met alle hardverdiende spaarcenten, was het in eerste instantie een auto die alleen nog maar gespoten hoefde te worden. Hij stond zelfs al in de grondverf. En bij het uit elkaar halen kwamen we erachter dat zeg maar stukken framebalk van polyester waren gemaakt. De vloeren waren van papier-mâché en dat was toen eigenlijk niet mee te werken. Toen had ik eigenlijk deze aangeschaft voor lastdelen. En die was toen zoveel beter dat we toch maar met deze verder zijn gegaan. Ik heb deze gewoon gekocht, toen was ik nog geen 18. Dus ik had nog geen rijbewijs. En eigenlijk was mijn plan om hem op te bouwen zodat als ik 18 was, dat ik met die auto kon gaan rijden, zeg maar. Toen was er in één keer een kale body en werd elke bout vernieuwd en alles gereviseerd. En het is eigenlijk gewoon een nieuwe auto uit 1976. Dus ja, zo is het een beetje gekomen dat hij eigenlijk een beetje te perfect is om mee te racen. En in de tussentijd dat deze bij de spuiter stond, kocht ik deze. En die is toen in zo'n korte tijd eigenlijk opgebouwd dat het niet erg is als er een deukje of een krasje bij komt, zeg maar. En dan is het toch makkelijker om bijvoorbeeld mee een weekendje te gaan slalomracen dan met deze natuurlijk. Bijvoorbeeld hij heeft op 100% autolife gestaan het weekend. Toen ik zeg maar met die auto net bezig was, was ik ook nog geen 18. Dus toen kon ik zelf nog niet eens naar die show rijden. Maar ik ben natuurlijk wel gewoon een vaste bezoeker van die show eigenlijk. Daar stond altijd een grijze 240 set. Dat is nu toevallig ook een klant van mij. En ja, ik keer er gewoon enorm tegenop. Ik denk gewoon, het zou zo gaaf zijn om ooit mijn Datsun hier te hebben. Dus ja, dat is afgelopen jaar wel van de bucketlist afgestreept. Bij deze is eigenlijk gewoon, het blok is compleet opgebouwd en aangepast. Dus er is eigenlijk niet helemaal meer mee normaal op straat rijden altijd. En ja, natuurlijk brede wielen erop, verbredingsset, kuipstoelen hebben ze allebei. Voor allebei hebben ze nog een schroefset. Compleet aluminium instelbaar onderstel. Het meeste van de werkzaamheden die zijn voltooid is natuurlijk mijn werk. Alleen het spuitwerk wordt dan uitbesteed. Eigenlijk is er heel weinig origineel, behalve wat je ziet. Hij is gewoon helemaal opgebouwd naar de smaak, naar mijn eigen smaak, zeg maar, hoe ik hem wil hebben. En dat is met deze eigenlijk hetzelfde. Ja, de spiegels voorop, dat hadden ze in Japan. En dat had te maken met smalle straten en je ziet echt niks. In Japan was het heel normaal om de spiegels voorop te hebben. En in Europa eigenlijk niet. Bij de Europese had je gewoon deurspiegels hier. En dan was het zeg maar, je had sowieso de bestuurderskant en de bijrijderskant was in die tijd een optie nog. Dit zijn gewoon de originele Japanse spiegels. Die, ja, of in ieder geval de spiegels die in Japan origineel zijn geleverd. En dat is een namaak. Je ziet natuurlijk eigenlijk wel meer van je door je hoek. Maar je hebt een heel klein oppervlak om in te kijken. Dus uiteindelijk, ja, normale spiegels is beter. Ik krijg wel veel natuurlijk, veel duimpjes omhoog, veel positieve reacties. Niet iedereen is even positief, want ze maken natuurlijk, hoe ik ze gemaakt heb, ongelooflijk veel herrie allebei.
zijn sowieso veel meer waard dan dat ik ervoor betaald heb natuurlijk, omdat de markt voor deze auto's enorm aan het stijgen is. Want ik zeg ook al, ik heb er nu 2, maar ik zal er echt met de huidige markt geen meer bij kopen. Dus ik verkoop ze ook niet, dan kom je een beetje zo op, zeg maar. Bij deze ben ik gedurende het restauratieproject op een gegeven moment gestopt met de kosten bijhouden, omdat ik daar niet meer gelukkig van werd. Het is natuurlijk een 260 set, dus is er net, zeg maar, de 240 set is eigenlijk de gewildere set voor de verzamelaar. Maar daarentegen is dit wel een origineel Nederlands geleverde 260 set. Voor de verzamelaar zou die helemaal in originele staat natuurlijk het meeste zijn. Nee, ik heb deze 2 allebei gekocht net voordat de prijzen echt gingen pieken. Ja, ik denk niet dat er nog eentje bij komt voor de huidige prijzen. En je kunt er toch maar 1 tegelijk rijden, dus eigenlijk is 2 al te veel. Ja, voor de rest, deze heeft me eigenlijk nog nooit in de kou laten staan. Ik ben er vorig jaar nog mee naar Zuid-Frankrijk gereden. En als er iets stuk gaat, is het natuurlijk lastig om onderdelen te vinden. Wat onderhoud en reparaties kost is natuurlijk altijd anders, omdat het ook eraan ligt hoeveel aanbod er van onderdelen is en wat degene ervoor vraagt als je het dan eindelijk vindt, zeg maar. Ik importeer sowieso voor klanten ook heel veel uit Amerika. Daar zijn ze gewoon het meeste verkocht. Dat is heel simpel eigenlijk. Het is gewoon een L26, dus dat is een 6-lijn, enkele nokkenas, 3 Webers, open inlaatkelken. Verder is deze nog gewoon helemaal origineel. Dus ook gewoon originele carburatie. Het is alleen het uitlaatspruitstuk en de uitlaat verder is aangepast. En de ontsteking. En dit is eigenlijk nu een triple Weber setup heeft hij. En dan met de juiste afstelling schat ik deze tussen de 210 en 220 pk op de krukas. Dus al niet op de wielen. En deze, ja, gewoon de originele 160. Zeg maar tussen 210 en 220 pk, dat vind ik gewoon super om mee te rijden. Het is natuurlijk een lichte auto, dus je hebt er eigenlijk al gewoon genoeg aan om gewoon goed met het verkeer mee te komen. Vroeger was het een snelle auto en nu is het een auto die goed met het verkeer mee kan. Zullen we het zomaar zeggen, zeg maar. Hoe is het verbruik van de auto? Daar wil ik het niet over hebben. Nee, deze is gewoon origineel. Als je met deze gewoon rustig op de snelweg rijdt, dan kun je tussen de 1 op 10 en 1 op 12 gewoon nog halen. Ja, het ligt natuurlijk van het gewicht van je rechtervoet af, hoeveel dat hij het vervolgens gaat verbruiken. En deze denk ik 1 op 4 ongeveer. Ja, precies. Wie mooi wil zou mijn pijn lijden. Origineel is deze wel geleverd in het blauw, maar zoals kenners dan weten bij de 240, 260, 280 is de geleverde blauw natuurlijk een lichte kleur blauw. Ik heb de kleur wel genomen uit dezelfde serie, zeg maar. Dus dit is de kleur van een 350 set. Daytona Blue noemen ze deze. Wel een iets meer fancy kleur dan ze hadden toen de auto's nieuw waren, zeg maar. Deze is, dat weet eigenlijk niemand. Deze is uit Duitsland geïmporteerd. Toen was die grijs. Want dat staat op kenteken natuurlijk. Maar de motorruimte was al wel wit. En toen ik hem kocht was hij rood. Dus eigenlijk is dit één groot vraagteken. Ja, ik vond wit gewoon wel een makkelijke kleur. En omdat ik hem ook zo snel opgebouwd heb, ik heb niet veel tijd gehad om over de kleur te denken. Dus ik denk, ja, dit staat eigenlijk altijd goed, toch? Dus op die manier.